Er ben je een soort bjem moet wartelen in Friesland en horen vliegende takken in het roen. Zo smeert het waar spectaculaire plaatsjes op. Zo kantelen is de trailer op de A32 onder Akrum. Het zwargen voor de enige oerlijst voor het verkeer daar. In Ljouwt wie de gemeente de hele dag druk dwaande met opruiming van takken en bjem. In de stad moest de Nederlands dik tijdelijk uitzetten worden, omdat er volop takken lijnen. En dan weer deze skaftketen op een vierde ier bij Burgum. Die verdwong van een paar honderd meter door de Huddewien. En bij voetbalclub LSC in Snits wie de verbazing grut toen het dak van de Klaarkamer eraf waaide. In Bolzert moest de gemeente het carpoolplak dichtsmieten in verband met de storm. Het parkeerplak wie net niet goed te bereiken. En deze auto in Drachten rekkenbots kan sharen door een omwaaide BM. En in Sint-Anne is een uit naar de nationale BM-kedai, want de gongen in Ien streten alle BM eruit. Via de zetten werd het Friesland een extra neetpomp in de omkering van Holwert. Dat bestuurt wat naam in hoe eerst maar het rayon haat en de boeren nu omjouwing. Omdat het weddenschip het wetter net op normale wijze voor het krijgen koer. In Dokkum moest de brandwacht in actie komen door een BM-delkaam op dit huis. En bij Wagenborg wiende toch het stormwaar een soort onpassing in de veertjenst. We hadden dit wel verwacht. De windstoten zijn wat krachtiger dan we hadden voorzien. En dat maakt dat de schepen lastig kunnen laden en lossen. Ja. Voor de mensen is het vervelend, want ze moeten een periode wachten. Ja, voor de mensen is het vervelend te wachten, maar ze kunnen wel zien waarom ze moeten wachten. Ja, dit is even letterlijk de storm uitzitten. En gelukkig is het maar kort, maar we zullen in ieder geval vandaag zo lang doorvaren totdat iedereen te wil is geweest. Goed, we zorgen dus skeer roenom in uw provincie ook. Hoe gaat het verder op de eilanden rond daar? Ja, die hebben het wel het zwier zest gaan jood. We namen Vlieland, daar is de camping Stortemelk. Daar staan nog ongeveer 200 tenten. We namen van mensen die daar het hele seizoen die tent opzetten. Dat die mensen wie er zelf net, die wie wel waskogen. De mensen van de camping hebben van alles bezocht om die tenten te redden. Maar de laatste stand van zaken is dat er liggen nog 60 tenten heel vernield binnen. En voor u op Schiermonnikoog is verslagjouwer Ronnie Porter. Ja, Ronnie, hoe weer de situatie bij jij daar op Schiermonnikoog? Ja, ik ben hier de hele dag al op het eiland. Ik ben van de oorkamer en er werd al een wiebelige oortocht. Ik ben van een hele andere reportage, maar de storm had je natuurlijk wel de haatrol. Met dikke uitzetters. Her en der binnen wat bjem omvallen en dan lees er wat toeken op dakken. Verder liep het eens keer wat behind te wezen. En dan krijg je dat er een boordlastlijn is. En daar moest een reddingsboot voor het Lauwerzee komen omdat die van Skier te diep binnen. Verder is duidelijk dat nou de veerdaam helemaal afsletten is, want het is heeg wetter. En ja, de golven slaan door de dik heen. Die zijn dus net vertrouwd om naar de boten te. En de veertjenst ben natuurlijk ook onpast.